Een woord van te missen, hoewel het hier toch ook behoorlijk dicht zit met Duitsers op het moment. Het is gigantisch, joh. Ik heb er echt last van. Was er net alleen, die hing zo wat stijf in de hoek, hè. Dus ja, dan krijg ik hier aan deze kant problemen. Want ik heb er wel een sperfiltertje in zitten voor Lopik, maar niet voor Duitsland. En dat schiet ook niet op, want dan ben ik hier de halve band kwijt, hè. De Bloempot Radio vanaf Zomeren, beste kerel Dirk Jan. Nou, maar gaan we bij de voornamen noemen, hè? Dat is veel makkelijker. DJ Dirk Jan. Aan deze kant Pieter, de Vector vanuit Rijswijk. En ik zit hier werkelijk te glunderen op mijn stoel, jongen, dat het daar zo knoepie binnenkomt. Hè? Ik sta er echt een beetje versteld van. Ja, jij dacht natuurlijk al dat ik met meer vermogen zat, maar het zal eerder minder wezen, jongen. Het is hier gigantisch, die antenne, er is wat mis mee volgens mij, want ik had net al wat gelazen dat het een beetje begon te kraken en zo. En als ik die meter hier moet geloven, dat is helemaal kut. Hij staat één op rood, joh, al die zo hier, hè? Dat is echt fout. Of het zit in de meter of in de antenne. Ik denk eigenlijk de meter misschien. Zal ik eens even open moeten maken, want als ik hier mijn coax erbij pak, jongen, dan zie ik alles heen en weer wiebelen en doen. En dat is echt niet goed. En ik heb een motorstoring van die blower op het moment. Dat is ook kut. Kilo Utrecht Tango, hè. Maar het vermogen, dat zal nog steeds om en nabij de 10 watt bedragen. En van de rest is er ook helemaal niets veranderd. Dus gewoon precies hetzelfde. Het zijn alleen de condities. Jij bent hier harder en ik ben daar harder. En zo is het gewoon. Ik denk dat, hier als jij van 12 naar 35 gaat, dan ben je nou dik 2 keer zo hard. En als ik van 38 naar 85 ga, dan ben ik ook 2 keer zo hard dik. Dus wat dat betreft, klopt het allemaal best, hè, denk ik. Ja. Het zijn gewoon de condities, want ik heb hier al een aantal amateurs gehoord. Ik hoorde ook nog eventjes vluchtig, dat was in het begin. Nou, dus ik denk even een uurtje geleden zo, toen hoorde ik een of ander vaag gebeuren daar onder in de band ook. Even ongeveer op jouw frequentie. En dat... Die gooide een telefoonnummer erdoor, dus ik denk, ik zal ze even opbellen. Dat bleek de Skytrax te zijn en die zat op 94, dus dat was heel erg anders, maar die werd doorgestuurd. En die kwam hier amper binnen, hè, met 200 watt, joh. Dus, en ja, ik zet het er even lekker tussenuit, zo, dat gaat goed. Ik denk dat het richting Noord toch even een tikje minder gaat. Kom eens even kijken.